Gek eigenlijk, Sam. Jij bent een van de jongeren binnen Veerhuis, maar wel met de meeste dienstjaren. Ja, dat zeg je goed. Je 2 jaar in het eerste, een van de weinigen. Nieuw team. Je ziet het ook dat we nog een beetje op elkaar moeten inspelen. Maar ik denk dat het wel goed komt. Dat denk ik ook wel, maar vandaag is een dikke onvoldoende natuurlijk qua wedstrijd. Ja, Den Haag thuis moet je gewoon winnen. Eerste 3 punten van het seizoen. Ja, dat is een zonde. Ik kreeg veel kansen. Niet heel veel kansen tegen. Op het einde wel ook Damien nog goed eruit. Ja, je moet gewoon meer goals maken, dan win je gewoon deze wedstrijd. Dat is wel zonde. Maar bij jullie voorbereiding ook ver weg van optimaal was. Want vlak voor de start van de voorbereiding krijgen jullie te horen dat na decennia lang coach Antoine Pooyers ermee moet stoppen wegens omstandigheden. Dan zijn jullie even stuurloos en dan komt er een Amsterdamse coach om de hoek kijken. Ja, het was eerst even stuur natuurlijk dat Antoine weg was. Maar nu met een jeep maakt gewoon een goede indruk. Zet ons scherp. Gewoon een goede trainer. En ik denk dat het zeker goed komt. Ja. Waar ging het nou fout vandaag? Want de 3 tegendoelpunten die jullie vandaag in de eerste speelhelft kregen, waren letterlijk cadeautjes. Ja, ik denk gewoon 3 persoonlijke fouten. Van 3 keer net niet scherp. Ja, zij hebben 3, 4 goede kansen maken de 3. Wij hebben er 7, 8, 9. We maken er ook maar 3. Zij waren even wat effectiever vandaag. Ja, dat is gewoon zonde. Waarbij dit seizoen natuurlijk een gewijzigde competitieopzet is. Ja. Anders gezegd, je moet gewoon bij de eerste 8 eindigen. Wil je nog een rol van betekenis hebben in deze competitie? Ja, zeker ons doel om bij de top 8 te komen. Dan heb je na de winterstop ook gewoon mooie wedstrijden. Nou, ik denk dat het gewoon goed moet komen met deze selectie. Ja, het is gewoon zonde dat je nu zo begint, maar ik heb er gewoon vertrouwen in. Nou, ik zei tegen Sam Biese ook al, vandaag is natuurlijk een dikke onvoldoende voor het Veerhuis. Ja, in de zin van? Nou, geen goede wedstrijd, jullie kunnen veel beter. We maken stappen, we doen wel heel veel dingen goed, maar geven wel 3 cadeautjes weg. En dan zullen dat net zo 3 goals zijn. En dat maakt het een hele slechte wedstrijd voor het publiek. Ja. Maar ik heb heel veel positieve dingen gezien. Na een rumoerige voorbereiding ben ik al met al wel tevreden met het resultaat. Je verliest hem niet. Je behaalt wel een punt. Ja. Je zou hem ook zomaar kunnen verliezen. Ben ik met je eens. Je zegt het terecht al, een roerige voorbereiding. Want vlak voor de start van de oefencampagne van het Veerhuis stopt coach Antoine Pooyers mee na decennia lang aan het roer gestaan te hebben. Dan zijn jullie even kort stuurloos en dan komt er een nieuwe oefenmeester uit het Amsterdamse. En die moet de honneurs gaan waarnemen met een toch wat gewijzigde selectie ten opzichte van vorig jaar. Ja, klopt. Nou, de trainer heeft 1,5 week heel goed opgepakt. Daarvoor was het heel erg rumoerig. Het ging net zo ver dat ik de trainingen moest geven. Ja. Dat hebben we ook goed opgepakt. De jongens hebben heel veel geleerd. Maar de trainer Najib, die bij ons is aangesloten, die doet het voortreffelijk. Ja. En we doen dingen die we als Veerhuis nog niet gewend zijn. En daarmee gaan we heel veel stappen maken. En alle vertrouwen in de nieuwe trainer en in de selectie. Ja, ondanks dat je 1 punt peurt vandaag tegen Den Haag. Een wedstrijd die eigenlijk had moeten winnen natuurlijk gezien het spelersmateriaal. Ja. Heb jij een hoop vertrouwen. Maar je zult nu wel stappen moeten gaan maken met die ploeg zoals jij zegt. Want klopt. Met die gewijzigde competitieopzet moet je op een gegeven moment na een wedstrijdje of 12 wel bij de eerste 8 eindigen. Klopt. Nou, zoals ik ook in de kleedkamer tegen een aantal jongens zei. In het seizoen speel je 1 of 2 van dit soort wedstrijden, wat gewoon niet lukt. Soms win je hem, maar nu spelen we gelijk, hebben we toch een punt. Maar ik heb wel alle vertrouwen in dat wij in top 8 komen dit seizoen. Er is nog wel werk aan de winkel, maar ik zie wel een stijgende lijn. En ik ben trots op de jongens dat we toch een punt hebben gehaald vandaag. Dag Najib, welkom in het nuchtere West-Friesland. Dankjewel. Want het is een nuchter volkje, die West-Friezen. Dan kom je bij het Veerhuis als opvolger van Antoine Pooyers. En dan moet je de competitie openen tegen ZVV Den Haag. Ja, als ik nou heel negatief zou zijn, dan zou ik zeggen dit was een wedstrijd die Eredivisie onwaardig was. Zo slecht was het ook niet. Maar die gaven wel heel veel weg. Ja, ben ik mee eens. Het was een rommelige wedstrijd. Het is ook wel de eerste wedstrijd weer na een heel lange tijd, ja. Dat het echt om de punten gaat. Dus daar moest iedereen aan wennen. De scheidsrechter zei ook al in het begin ook van, het is wel even wennen weer hoor, en dit en dat. Dus dat is wat het is. Dat het rommelig was, ben ik helemaal mee eens. Dat moet gewoon beter. Ja. Ik heb wel heel veel goede dingen gezien.
Dingen die we afgesproken hadden, dingen die ook gewoon, gewoon automatisch al gaan. En ja, we gaan daarmee weer verder. Hoe moeilijk is het om zo'n hele korte voorbereiding te hebben met zo'n selectie? Want je bent er eigenlijk maar kort geleden ingestapt. Ja, ja, heel lastig. Heel, heel lastig. Het is niet ideaal, maar ik kijk liever naar de positieve kanten. De groep pakt het heel goed op, heel erg positief, leergierig. En ja, ik krijg er energie van. Ja. Alleen het is wel te kort om dan echt dingen goed te kunnen aanpakken. Maar ik heb er alle vertrouwen in dat we dat wel gaan doen in de toekomst. En beetje bij beetje komen we er. Er zit genoeg voetbal in deze groep, dat mogen duidelijk zijn. Een hele mooie mix van ervaren spelers, jongens met heel veel dienstjaren en jeugdig elan. Ja, mee eens. Dat zie je de club ook, hè. Dat ze een eigen identiteit hebben. Het Veerhuis is natuurlijk een begrip in het zaalvoetbal. Alleen het is gewoon te lang geleden dat ze echt mee hebben gedraaid. Op vorig seizoen na. Maar ja, er zit zeker muziek in en daar gaan we wel mee aan de slag. Dat wordt een helve job, zeggen ze dan wel eens in het Engels. Hè? Want ja, de competitie is al gestart en je bent nog maar zo kort bij de vereniging. Ja. Ja, ah, helemaal job. Is dat een uitdaging voor je? Ja, zeker. Het is zeker een uitdaging. Het is gewoon, ik zie het echt puur als een ja, gewoon, wat is er allemaal mogelijk? Hè? En, ik voel en zie dat er heel veel rek in zit in deze groep. En ook de club zelf. En die maken ook allemaal dingen mee. En die denken, oh, ja, er komt toch wel even iemand anders kijken en die vindt van alles wat. Ja, en ik zie ook echt complimenten voor de club. Die pakken echt, oeps, dat gaat de camera bijna. De club die pakt het echt goed op. En er gebeuren echt dingen. De club is echt in beweging. En dat zie ik op alle vlakken. En ja, dat wil ik toch ook even gezegd hebben. Na 12 wedstrijden wordt er een tussenbalans opgemaakt in deze nieuwe competitieopzet. Kunnen wij het Veerhuis het horen met de eerste 8 noteren? Ja, ik ga zo'n container opmerking maken. We bekijken het van wedstrijd tot wedstrijd. Wat een cliché. Ja, precies. Nee, er is bijna niks over. Ja, ik kan dat ook niet zeggen. Ik zit er gewoon veel te kort om daar een oordeel over te vellen. Dus we gaan het zien. We gaan in ieder geval wel alles aan doen om gewoon een hele goede prestatie neer te zetten. En we bekijken het van wedstrijd tot wedstrijd.